Nou, goeie. Hoi. Morgen. Wie ben je mooi waanden? Krasauto's klaarmaken voor morgen. Aha. Morgen moeten krassen. Ja? Dus, ja. Waar? Waar moet je heen? Zuidwolde. Zuidwolde. Oh. Oh, dat wist net waar het heen mag. Jawel, maar hij moet elke week ergens anders heen. Ja, elke maand. Dus, Oké. Dit is die grote hobby. haar Nee, die groot van hobby. mij. Ja. Oh, en wat doe je dan? Monteuren, Oké. heen en weer rijden. Dat een beetje helpen. Ja? Ja. Dan ben je de chauffeur. Ja, ik ben de chauffeur. Ja, ik rij. Het was de hobby van mijn vader, nog steeds. Dus die gaat morgen ook rijden. Misschien dat is de auto van mijn vader. En ik zei toen ik 13 was, ik wil dit ook. En dus die vreun of? Ja, het is gewoon een vriend van me, ja. Oké. En die maken het er dan zo dat is toch weer heel goed riedenkist. Ja, en mijn vader, met z'n tweeën, of nou ja, met z'n drieën doen we het eigenlijk. Ja joh. Ja, hij rijdt me er morgen heen en dan nou ja, laden we alles af en dan gaan we te keuren. En als we goedgekeurd zijn, dan gaan we rijden. Ja. Hij is toch zelf wel een rietbewijs dan? Nee, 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 ik ben nog maar 16. Dus Nee. ja, ik heb vorig jaar mijn eerste seizoen gehad en toen ben ik vierde geworden in het clubkampioenschap. Oké. Dus een keer wat anders. Ja. En dat is dan niet Simon zo? Ja, tegen Ja, hè? jongens. Ja, ik Oké. was het eerste meisje. Dus eerst 3 jongens en toen kwam ik. Ja. Als ze dan niet een beetje op de kop had, de motor net dood of het gaat fout? Ja, zeker. Dan, ja, mijn moeder is vooral dan het bokje. Oh. Dan, die krijgt het te voortduren. Ja, zeker. Ja. Maar voor de rest het valt mee. Ja? Ja. Toch? We geven je ook wel eens op de kop. Ja. Ja? Ja, Ja. niet remmen in de bochten. Dat, Nee. Oh. wil ze met links remmen en met rechts gas geven. Dat, Dat en eraf zitten we overal hoeren om er een plaat tussen te maken. Dat ja, je moet leuk blijven. Ja. Dat, Maar zit er nou volle tiert in om die auto's clear te krijgen? ja, als je niks stuk rijdt, is gewoon wat schoonmaken en gewoon een beetje onderhoud, een beetje oliepeil en alles weer wat op peil brengt, zeg maar. Zodat je er weer klaar voor bent. Maar ja, als je de steekkas een stuk rijdt of de versnellingsbak, dan heb je wel 2 avonden sleutelen. Ja. Dan ben je wel bezig. Ja. En gaat het vaak fout bij haar dan? Nog niet. Oh. Nog Nee, afvegen, maar adrenaline vooral. Ja? Als je bij de start staat, dan heb ik een heel trillend voetje. En als ik eenmaal weg ben, dan gaat alles uit. Dan denk ik ook niet meer na en dan is het gewoon gaan. Dan kijken we wel. Zo zit ik dan. Je heeft hele mooie nageltjes, Ja, maar dan ben je klopt. eigenlijk wel een hele stoere meid. Klopt, ja. Ja, even zien, ik weet niet. We hebben ook een roze trui Oh ja. met glitters erin. En wat vinden de jongens ervan als ze inhelst? Die vinden het meestal niet zo leuk, denk ik. Nee, want achterop staat ook You Got Best by a Girl. Dus die vinden het meestal niet zo leuk.